Zo'n soort wijzematten. Statushouders die een plakje krijgen in Friesland. Maar er zijn nog een soort vluchtelingen met een verblijfsvergunning die het wachtje op een plak. Wils dat er lang regelen wijzematten hier. Lang net alle Friese gemeenten hebben dit hier de taakstelling voor het huisvesten van statushouders. Cijfers van het COA lieten zien dat 13 van de 24 gemeenten op 1 december nog een achterstand hebben. Zei ik de Friese marren. Zijn we net een heel soort hierwenten en binnen druk op zoek naar oplossings. Die oplossing is tijdelijke huisvesting voor een periode van maximaal 10 jaar. En daar hebben we 8 locaties in onze gemeente zocht en vond van nou, dat soort kennen. Nou, dat leidt nou ik voor. En mij, de RIA had dus daar in waarom jong van ja, op zich goed dat ze oppakt wordt. Maar zorg ik naar bestaande gebouwen. En zorg ik even naar wat voor initiatieven, wat voor mogelijkheden dragen de meesten zelf aan. Nou, daar ben ik een paar initiatieven binnenkomen die we nou aan het beschermen zijn. Een van de alternatieven is de oude dorpsschool in Oude Haske. Oorspronkelijk zou er in het dorp nieuwe tijdelijke wijn rondgebouwd worden, maar omwenners zeggen dat net zitten. Ze kwamen met de oude dorpsschool als alternatief. Wij zijn in die zin net bij planbelutsen. De mensen hebben een plan maken, die hebben op een gegeven moment een informatie online. Ze hebben een plan intjennen, maar daar weten wij officieel niks van. En dit zwaagt voor wat spanningen in het dorp? Ik weet net dat het voor spanningen zwaait, maar de communicatie hier wordt beter kent. Wij willen net bij de planbelutsen, terwijl wij wel direct omwennenden binnen.